Welkom bij Criminee TV. Wij zijn vandaag te gast in Boxtel op het bedrijventerrein Ladonk. Hier worden vandaag de kenteken- en doomcamera's in gebruik genomen. Die zullen worden uitgekeken in de regionale toezichtruimte in Eindhoven. De doomcamera's zijn voorzien van patroon- en contentherkenning. Daarbij is Ladonk het eerste bedrijventerrein in Nederland waar gebruik wordt gemaakt van kentekencamera's.